Carnaval, het feest van de zotheid. Van hossen en zingen tot je schor wordt. Een volksfeest waar rangen en standen wegvallen en iedereen verbroedert. Deze winter is alles anders dan anders. Maar al zal het stiller zijn, het carnavalshart blijft kloppen. Met carnaval, dan hoop je toch iemand tegengekomen. En ja, ik ben Karin tegengekomen. Ik was 16 en hij was 18. Hij had zo'n bos met krullen, zwarte krullen. En een heel klein snorretje had hij. En hij had van die hele lieve, dromerige ogen op dat moment. Met de carnaval hadden we eigenlijk al hele diepe gesprekken. Want we waren natuurlijk op een leeftijd dat je weinig te makken had. Dus veel drinken kon je niet. Dus ja, ik denk dat ik het op die leeftijd ook nog wel een beetje bij een colaatje hield of zo. En hij had een fles whisky op zak, want dat was goedkoper. 2 dagen naderhand kwam ik er eigenlijk pas tegen. En toen zei ik eigenlijk van, nou ja, ik heb een top 30 gehad en jij bent troetelschijf. En dit is er gebleven. Nou ja, en daar kon ik het mee doen, zo weet je. Maar dat is toch leuk, of niet? Ja, de week na carnaval hadden we afgesproken. En ja, toen hadden we verkering. En we zijn al die jaren bij elkaar gebleven. Carnaval en de liefde. Ze zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. Want hoe vaak schoot Cupido wel niet raak tijdens Polonaise of Rospartij? Je loopt daar binnen, met het idee een beetje te chanten met de meiden. En ik zag een klein zwart meisje met zwarte haren staan. En ja, eigenlijk was ik in één keer verkocht. Nou, eigenlijk helemaal niet mijn type. Lange haren, een beetje stoer, een beetje hippie. Er liepen ook nog wel wat andere leuke jongens rond. Dus het was niet meteen dat ik zeg van, ja, dat is het. Ik bedoel, ik was ook nog maar vers op de markt, zeg ik maar. Ik heb eigenlijk altijd gezegd, ik ga nooit trouwen. Ik vond dat eigenlijk helemaal niks. Tot ik op een dag dacht, waarom ook niet? Ik had het nooit verwacht, want wij zijn nu 7 jaar samen. En ik had echt zoiets van, ja, dat gaat echt nooit meer gebeuren. En we hadden alle twee zoiets van, nou, dat hoeft ook helemaal niet. Wij doen jureren tijdens voor de optocht. Dus het was 's morgens om 9 uur moest ik al heel stiekem de ring in mijn jas doen. En gingen we eigenlijk naar het raadhuis. Dus wij moesten heel vroeg al in de stad zijn om alles door te spreken. En de optocht begint om 1:11. De kriebels gieren door je lichaam heen. Want je weet dat je om 1:11 iets gaat vragen wat maar 1 keer is. Nee, Loes wist helemaal niks. Alleen mijn schoonmoeder en mijn schoonvader wisten het. En, ja, en de vrienden die er waren. Alle mensen staan al bij de optocht. En ik dacht, oh, we moeten opschieten, kom op, kom op. Maar hij wilde allemaal wachten op mijn ouders. Ik dacht, wat is dat nou hier? En toen liepen we voorbij het beeld. En toen hield hij me vast. En ja, toen ging hij door zijn knieën. En toen vroeg hij mij ten huwelijk. Lieve schat, we zijn al een tijdje samen. En ik hou heel veel van je. Ik wil de liefde met jou vasthouden en houden. Dus wil je met me trouwen? Ja! Ja, hij probeerde er een tekst uit te gooien, maar hij was zo zenuwachtig dat er iets kwam van, ja, ik hou van jou en met de carnaval, dat vinden we zo leuk. En ja, wil je daarom met me trouwen? Dus dat is echt wel heel grappig. Het was om 1:11 vroeg het ten huwelijk. Dankjewel! Toen zei ze ja, dus toen was ik best blij. Zo ging het ongeveer. En ik had eigenlijk altijd gezegd dat ik een hele grote
ring wilde als verlovingsring, mocht hij het ooit vragen. Maar ja, hij kwam met een tulpentaanse ring zelf gemaakt. En ik zei echt zo, oh, dit is de mooiste ring die ik ooit had kunnen krijgen van jou. Dus ook dat maakte toen niks uit. Overdonderend. Ze wist eigenlijk helemaal van niks en ze had het eigenlijk nog nooit verwacht. Ik was helemaal zenuwachtig en ik dacht, oh, wat gebeurt hier nou? En mijn moeder die was foto's aan het maken. En ik keek zo en ik dacht, oh nee. En ja, ik moest echt bijna huilen en hij moest ook bijna huilen. Dus het was echt wel een heel emotioneel moment. Wij zijn getrouwd op 11/11. En om 1:11 hebben wij het jawoord gegeven bij de burgemeester. Met alle vrienden, familie die erbij konden zijn. En die waren allemaal verkleed en wij zelf ook. Ik had het niet anders willen doen. Nee, ik vond het aanzoek leuk. De aanloop er naartoe heb ik van genoten. En de trouwdag geniet ik nog steeds van. Omdat ik bij een carnavalsvereniging, bij een wagenbouwvereniging zat, had ik het idee om met de jongens een piratenschip te bouwen voor de optocht. Dat is er nooit van gekomen, maar ja, een goed alternatief was om dan maar zo te trouwen als piraat. Ja, super. Ja, dat was super. Dat is echt keigaaf. Echt een unieke dag ook. Het was gewoon heel erg leuk om daar naartoe te leven. Ja, ook de familie, collega's, iedereen, iedereen deed mee. Iedereen deed mee. Zelfs de ambtenaar van de burgerlijke stand. Dus het was helemaal goed. Het was echt heel erg uniek, heel erg leuk. Dat had ik niet willen missen. Carnavalsdinsdag, aanstaande carnavalsdinsdag, 20 jaar getrouwd. Met carnaval, ja. Dan heb je wat bier achter je kiezen, hè? Ook dat. Nee, maar ja, het is allemaal wat gemoedelijker, gezelliger, leuker. Er wordt wat meer geflirt, er wordt wat meer omhelst, er wordt een kusje uitgedeeld. Dus ik denk dat er wel goede omstandigheden zijn om elkaar te ontmoeten en waar Cupido vruchtbare bodem vindt. Daar waar je normaal gesproken iemand niet meteen 1, 2, 3 zegt van je hele verhaal vertelt of zo. Hoeft dan ook niet meer carnaval. Je bent zoals wij waren lekker aan het dansen met z'n tweeën. En dan heb je het verder nergens over als alleen daarover en dan gaat het vanzelf. En het is één groot, fantastisch mooi feest. Serieus. Wij hebben elkaar ontmoet met carnaval. Wat een feestbeest is dat. Die moet ik hebben. Nee, alleen maar eerst gefeest. Heel veel gefeest. En pas later hebben we gezoend. Wij wilden graag trouwen en we dachten van, nou weet je, het is wel leuk als we dan natuurlijk met carnaval trouwen, omdat we elkaar toen ook hebben leren kennen. We hadden een nieuw huis. In het kader van, we hebben een housewarming, hebben we iedereen uitgenodigd. Carnavalskleding aan, een leuk feestje voor maken. En stiekem was het eigenlijk de bedoeling dat ze verkleed kwamen voor onze bruiloft. Verder tegen niemand iets gezegd dat we gingen trouwen, alleen tegen een bevriend stel, die heeft ons geholpen. En toen kwamen wij uiteindelijk aan in onze trouwkleren. Ik een mooie jurk, Niels een mooi pak en de kinderen mooi aangekleed. En toen zei we verrassing, we gaan trouwen. Dus dat was natuurlijk van en huilen en feest en gezellig. Ja, alle emoties die er zijn, die waren er wel op positieve manier. We zijn in de tuin getrouwd en in de woonkamer eigenlijk het feestje gevierd. En de openingsdans was de Polonaise. Ja, dus zo begin je carnaval en zo. In dat kader hebben we ook gekozen voor de Polonaise. Nog steeds getrouwd en gelukkig. Dat is leuk, hè? Kijk, Tuur en Rezi. 5 jaar geleden al, hè? Toen waren we nog 50. Het was toen nog 50 jaar. Rezi en Arthur. En Janneke, dit snoetje. Ja. Dat is echt denk van, Wat zie je wel? 5 jaar geleden zijn ze getrouwd. Ja, dat vind ik een hele leuke foto. Dat is ook een hele schattige foto. Maar een vastelavond liefdesverhaal begint in 2003.
We hebben de hele dag met elkaar gepraat en zijn blijven praten, niet meer opgehouden. En bij de eerste kus sloeg de bliksem in. Ja, je komt wel eens iemand tegen en dan ik ben ook een keer getrouwd geweest en dat was best leuk, maar dit had ik nog nooit meegemaakt. Na een jaar dat we ons kenden, zijn wij hier het café al begonnen. Dus ja, dan ga je ook automatisch samenwonen. Maar omdat je dan samen een zaak begint, moet je iets geregeld hebben. En toen hebben we wel een samenlevingscontract getekend. Het café, net buiten het centrum van Roermond, is nu in lockdown. Maar overal sporen van een roemrucht carnavalsverleden. Ja, leuk hè? Hallo, hallo. We doen dus elk jaar een ander thema. En dit jaar hadden we als thema Allo, Allo. En dat zijn dan gasten hier uit het café. En iedereen heeft dan zijn rol. We doen natuurlijk met de gewone dingen mee, optocht en zo. Maar op zondag, carnavalszondag, dan hebben we altijd ons eigen themafeest. Palermo aan de Maas, Las Vegas. Voor Robin Hood hebben we een heel bos neergezet met allemaal dennenbomen. En voor Allo Allo hebben we het hele dorpje nagebouwd, inclusief fontein en alles. Dus hartstikke leuk. Het is geen Einstein. Het is geen rocket science. Het is gewoon een feestje om een feestje en je hebt een thema. En in dat thema wordt er altijd getrouwd. Ja, ze trouwen dan, maar niet echt. Dus onecht. En dan hebben we gewoon hier de ceremonie. Dus hier wordt dan het huwelijk ingezegend. En dan met een grote optocht naar het stadhuis. Daar worden er foto's genomen. Weer terug naar het café. En dan is feest. Ja, kijk, en dit is dan de jurk die elk jaar weer... hartstikke vies. Veel besproken zijn de carnavalsfeesten van Resi en Arthur altijd. Hoppakee. Maar ronduit legendarisch is het feest van 2016. Toen een onecht huwelijk uitmondde in een onvervalste love story. Omdat wij dus altijd die thema niet het onechte trouwen hebben met carnaval... hadden we wel al eens vaker tegen elkaar gezegd... wat zou het leuk zijn als er nou gewoon echt iemand trouwt op zo'n dag. Zullen we dan zelf trouwen? Och ja, waarom niet? Hartstikke leuk. En dan zeggen we dat tegen niemand, dan houden we dat geheim. En ja, en zo is het gebeurd. Het thema dat jaar was Molle Rouge. En ik had een kan jurkje aan. Ja, het grootste pakje wat ze hadden in het verhuurbedrijf. Maar het paste hem. Ja, zag er heel goed uit. We hadden dan onze getuigen gevraagd of hun dan op dat de nep-bruiloft wouden doen. Dus mijn getuige was heel mooi in een grote bruidsjurk. En de getuige van Tuur speelde haar man. Dus die zijn hier nep getrouwd. Onechtelijk. Onechtelijk. Ja, klappen! Klappen! En toen in de optocht helemaal naar het stadhuis. Zij tweeën fijn voorop in de trouwjurk. Tuur en ik achter in het gezelschap. Allemaal met een glaasje bier in de hand. Richting stadhuis. Kom ik allemaal met naar binnen? En toen gingen wij echt trouwen. En dan zult je allemaal nu wel gaan denken van wat gaat er hier nog gebeuren. Normaal gesproken mocht je er liever staan aan de boetekant bij het stadhuis. Maar je bent nog nooit binnengemogen. Maar er is vandaag een andere reden waarom dat hier allemaal met zoveel man aanwezig zijn. En dat heeft niks te maken met hun twee, maar dat heeft te maken met de Resi en Tuur die ik vandaag gaat trouwen. Dus toen ging er echt en huilen mensen helemaal. Is het echt? Is het echt? Gaan die nou echt trouwen? Dus het was echt een verrassing voor iedereen. Ja, een schok, verbijstering, emotie, huilende mensen. We hadden een zatenharmonie erbij, dus een dweilorkest zeggen de Hollanders. Maar wij zeggen zatenharmonie. Die speelde de bruiloftsmars. Het was één groot kleurrijk feest. Ja, hartstikke leuk. Wat is daarop uw antwoord? Ja. Dan wil je
naam der wet en als ambtenaar burgerlijke stand van de gemeente Remuin uitspraak dat je door het huwelijk aan elkaar bent verbonden. Hoi! Geen ringen wilt wisselen, dat betekent dat je nu al mag kussen. Ja, fantastisch. Super. Ook mensen die er waren, die hebben ook nog steeds zoiets van... dat we dat hebben mogen meemaken, dat was een hoogtepunt. Ook carnavalesk gezien trouwens, een hoogtepunt. Ja, heerlijk. En nog steeds getrouwd? Nog steeds getrouwd. Ja, elke dag 24 uur bij elkaar. Ik zal je een kus geven, hè? En nog vele jaren. En nog vele jaren. Dan maar komen met de lockdown. Ja, goed. We houden het wel met elkaar uit. Makkelijk. Makkelijk. Ja. Het geheim van een goed carnavalshuwelijk is dat je elkaar in de waarde moet laten. Maar ja, oké, dat zal best, dat zal iedereen zeggen. Maar dat je ook wel eens je best moet doen om de gekkigheid van je partner, om daar mee te gaan en die zelfs te stimuleren. En met gekkigheid bedoel ik dat je zelf ook wel eens uit je eigen comfortzone moet gaan, zoals bijvoorbeeld dit interview. Het is ook heel gemoedelijk met carnaval, heel gezellig. Iedereen praat gewoon met elkaar. Ja. Als ik jou tegenkom en ik ken jou niet, je praat gewoon met elkaar. Ja. Zonder bijbedoelingen of wat dan ook. We lijken allemaal erg op elkaar, we dragen allemaal deze sjaal. Dus ja, dan is iedereen gelijk en dan vervallen sociale barrières die normaal gesproken er wel zijn, die vallen denk ik weg. De meeste mensen die met carnaval die willen er iets mooier uitzien dan ze zijn. En zij had zich als oud omaatje verkleed en dat vond ik juist heel erg leuk. Een hoedje had ik op en dan zo'n netje voor het gezicht. En als ik dan een slokje wilde drinken, dan blies ik dat netje omhoog en dan kon ik snel een slokje drinken. Dat vond ik zelf heel grappig. En na een half jaar of zo was het echt wel verkering. We zijn altijd blijven carnaval vieren. Ik vind het altijd jammer als het woensdag is en je loopt na carnaval en je loopt op woensdag door de stad, dat iedereen weer allemaal recht vooruit kijkt en niks zegt. Carnaval is het feest van de emoties van het leven, dus daar hoort de liefde zonder meer bij. Ik was 19 toen. Dus ja, dan ga je feest vieren en je ziet wel wat er over je heen komt. Je bent zorgeloos. Ik was 15 pas. Ik werd een week daarna 16 en wij gingen gewoon hele dagen op route. Toen wij daar een spelletje hadden van wie kan de meeste meisjes zoenen in 5 minuten, ja, je bedenkt wat. Toen zag ik een meisje staan tegen de muur en die voelde zich blijkbaar niet lekker. Ik denk bevangen gewoon door de drukte, door de warmte. Heb je iets gegeten? Moet je niet een frikandel of een friet of wat dan ook? En ik denk, hou je mond dicht, want dan word ik nog beroerder. Dat was het begin van een leven lang bij elkaar nu. Hij gaf me net die arm die ik op dat moment nodig had. En dat was op dat moment het belangrijkste van wie helpt mij hier deze drukke, warme ruimte uit. Ik denk 2 weken later of zo kwam hij mij halen om een avondje uit te gaan na de carnaval. En ik weet nog, als de dag van vandaag, de deur die ging open en ik denk, is dat hem? Afschuwelijk. Als ik hem in het dagelijks leven was tegenkomen, is buiten carnaval om, dan was hij absoluut mijn man niet geworden. Wij zijn nu 43 jaar getrouwd. Dus nog 1 jaar en dan is het 4 keer 11. En dat is weer carnaval. Dit jaar zal Cupido weinig kans krijgen tijdens carnaval. Want van Maastricht tot Krabbegat, geen feestvierende mensen op straat, geen optochten, geen uitspuilende cafés. De pleinen blijven leeg en stil. Maar al wordt carnaval 2021 een feest dat thuis wordt gevierd, ook daar blijft het ware carnavalshart kloppen. Hop in, hou vol. En wat er ook gebeuren zal, we vieren